Herman Goorter was 25 toen zijn bundel Verzen uitkwam in 1890. En dit gedicht is het bekendste. Zie je, ik hou van je. Ik vind je zo lief en zo licht. Je ogen zijn zo vol licht. Ik hou van je, ik hou van je. En je neus, en je mond, en je haar, en je ogen, en je hals waar je kraagje zit, en je oor met je haar ervoor. Zie je, ik wou graag zijn jou, maar het kan niet zijn. Het licht is om je. Je bent nu toch wat je eenmaal bent. O ja, ik hou van je. Ik hou zo vreselijk van je. Ik wou het helemaal zeggen, maar ik kan het toch niet zeggen. De spelling is van die tijd. Maar de taal verder is verrassend, hedendaags en herkenbaar. In de tijd dat Herman Goorter dit gedicht schreef, werden ook heel veel gedichten veel statiger geschreven. Het sonnet was ook nog heel veel beoefend. En dit is een heel vrij vers en het was heel bijzonder ook in die tijd. Er staan geen spelfouten in als je misschien denkt van, hé, ik vind, dat is echt heel bewust spreektaal. Ik vind je zo lief en zo licht. Dit is niet een gedicht om te analyseren. Het is gewoon een gedicht dat direct spreekt. Het beschrijft een geliefde. Het grappige, misschien wel bijna het paradoxale, is dat er helemaal niet iets specifieks over die geliefde wordt verteld. Kijk, we hebben allemaal een neus en een mond. En de meeste van ons ook een oor met haar ervoor. Maar ja, de woorden zijn zo verliefd. En zo herkenbaar. Iedereen heeft een oor met haar ervoor. Maar dat ene oor van die ene. Ik wou graag zijn jou. Dat is iets wat Herman Goorter wel vaker zegt. Ik wou jou zijn. Ik wou dat je de lucht was die je kon inademen. Ik wou dat ik door jou heen kon gaan. Ik wou dat ik jou kon zijn. Samenvallen met de geliefde, maar ook samenvallen met de natuur. Dat is iets wat in zijn gedichten het verlangen naar eenwording met alles is in zijn gedichten steeds herkenbaar. Je bent nu toch wat je eenmaal bent. Ik wou het helemaal zeggen, maar ik kan het toch niet zeggen. Zoveel dichters ook die dat op allerlei manieren uitspreken. Ik kan het niet zeggen. Ik zou je, waarmee zal ik je vergelijken? Hoe zal ik het noemen? Wat woorden schieten tekort. Zo lief en zo mooi. Zie je, ik hou van je. Ik vind je zo lief en zo licht. Je ogen zijn zo vol licht. Ik hou van je, ik hou van je. En je neus, en je mond, en je haar, en je ogen, en je hals waar je kraagje zit, en je oor met je haar ervoor. Zie je, ik wou graag zijn jou. Maar het kan niet zijn, het licht is om je, je bent nu toch wat je eenmaal bent. O ja, ik hou van je, ik hou zo vreselijk van je, ik wou het helemaal zeggen, maar ik kan het toch niet zeggen.